hoe kom je eigenlijk in die Hiemsterwraad? Want van huis uit ben je er net mee opgegroeid, heb ik begrepen. Nee, ik ben er net mee opgegroeid. Maar als er een hinderbuis over de straat rond vroeger in wandelt, dan moest ik erheen. Dan vleeg ik achter huis waaien en dan vleeg ik naar de dik om dat hinder even te zijn. En ja, verder weet ik het ook net. Wie gewoon gek van hinders. Wat is het mooiste succes? Dat Rick van den Oosterhoeve goed kunnen heenstuurt. Dat is, ja, dat het altijd het streven geweest. Gewoon een hinder zelf hakken en goed kunt krijgen. En dat is nou. En ik nog een beetje in eigen hand, we hebben zelf traind. Ja, zelf alle dingen. En dat is wel heel mooi. Ja. Denk erom, Honsie. En Rick, die komt hier aan op stal te staan? Nee, Rick gaat naar Agen. Agen die had alles vaarlijk hoor. En die had ik volle met meisjes die er ken. En ik denk gewoon dat Rick heel goed bij de Charles past. En dan denk ik dat het helemaal goed kan met Rick. En dan misschien wordt nog eens een keer kampioen. Oh, maar dat zou ik hem nou wel worden. Want geen kenner